We staan hier aan de grens van het dorpje Kelpen-Oler. Aan die kant ligt El, daar ligt Hunsel en achter ons ligt Gratum. En als je dat fuseert, dan krijg je... Dan krijg je DFO 20, En dat staat voor... door fusie ontstaan. Met dit logo en met deze nieuwe accommodatie. Er staat nu een club van 700 leden. En de voormalige clubs, die zien we alleen nog op foto's. Die plaatjes hebben we ook van RKESV Oet-El, een van de andere fusieverenigingen. Maar dat is dus verleden tijd. Al zijn de clubkleuren van de oude clubs wel te vinden in het nieuwe logo van de fusieclub. Nou, het tenue met het logo, daarin ook 4 kleuren. Geel, blauw, groen en rood. Van Kelpen gaan we naar Bocholt, want daar is het woord fusie taboe. Je mag het wel uitspreken, maar dan moet je wat snel weg zijn. Dat zal wel meevallen, denk ik. Ja, goed, het staat niet direct op de agenda, tenzij we zouden worden gedwongen door de overheid. De clubs, Sportclub en WDZ liggen namelijk vlak naast elkaar. WDZ ontstond ooit in de jaren 50 uit een afsplitsing van Sportclub. Ja, ik ben er zelf natuurlijk niet bij geweest, maar het was vooral onvrede over de opstelling op zondag volgens mij van het eerste elftal. En nog wat discussie over het verenigingslokaal. En dat heeft ertoe geleid dat mensen een eigen vereniging hebben opgericht. Samenwerking op het gebied van jeugd tussen de clubs is mislukt. En een fusie, dat zien beide clubs al helemaal niet snel gebeuren. Ik denk wel dat dan aan beide kanten er toch wat hobbels genomen moeten worden. Flink wat hobbels, geloof ik. Ja, dat zijn al echte Limburgse heuvels dan. Hè. Kijk, daar waar je fuseert, daar is zeker vanuit de oude garde zit daar een stukje emotie. Bij ons was het zo dat de jeugd al vele jaren samen optrok. Dus we kunnen wel van een succesvolle fusie spreken. In Hoensbroek ging vorige week EAC, toch ook wel een roemruchte club, failliet. Een absolute zwarte dag inderdaad op dit moment, ja. En de vraag is, had hier een fusie niet een hoop ellende kunnen voorkomen? 3 clubs, bovenaan, ik zeg, als ze die alle 3 bijeen, goed, hebben ze een club met misschien wel 1500 leden. Ook pas wat ERC. Ja, ik denk dan hebben ze bestaansrecht. Als ze even naar Brabant gaan kijken, ja, dat zijn clubs met 3.500 leden. En in Limburg zie je dat er nog veel verenigingen zijn, maar vaak wel met relatief weinig leden. En dat is vaak de reden waarom ze moeten stoppen. Bijvoorbeeld bij SVE in Einighausen is vorig jaar de stekker eruit getrokken. Het probleem wat wij gezien hebben, het teruglopend aantal jeugdleden, dat speelt niet alleen hier, dat speelt bij heel veel voetbalverenigingen. Dus voetbalverenigingen die dat herkennen en erkennen, die kijken ook om zich heen en die zoeken ook naar fusiepartners. En dus is de verwachting dat de tendens zich de komende jaren zal voortzetten, dat er meer clubs verdwijnen door fusies of dat verenigingen inderdaad ter ziele gaan. De jeugd zal er niet wakker van liggen als die maar kunnen voetballen.